Leuk dat jullie allemaal weer kijken naar een nieuwe video en vandaag ga ik jullie weer een dagje meenemen. Zoals afgesproken gaan we vandaag de voetbalspecifieke training doen. En krachttraining bij voetbal is echt super belangrijk, gewoon puur om je explosiviteit, snelheid en spierkracht te verbeteren. Waardoor je ook gewoon veel minder kans hebt op blessures, want vaak zie je dat voetballers of andere sporters, kan ook voor andere sporters hoor, handbal, volleybal, tennis, andere dingen. Je ziet vaak dat sporters gewoon hele goede conditie hebben, maar dat de spieren niet in de juiste conditie zijn. Dus de spierkracht, de spierconditie is niet in dezelfde verhouding, waardoor je vaak blessures oploopt. Bij voetbal is vaak bijvoorbeeld hamstringblessures. Waardoor je, als je sportspecifieke krachttraining doet, waardoor je echt vooruitgang kan krijgen en minder kans op blessures kan krijgen. Dus vandaag gaan we een training doen die goed is daarvoor. Kijk, er zijn natuurlijk heel veel oefeningen en we gaan vandaag gewoon een paar mooie oefeningen achter elkaar doen die jou eventueel kunnen helpen. Het is niet per se dat dit het beste schema is ooit voor voetballers. Er zijn zoveel oefeningen en het ligt ook vooral persoonsgewijs. Kijk, nu is het niet op iemand persoonlijk gericht. En het kan ook zijn als jij bij mij bijvoorbeeld een voetbalschema zou willen, dan gaan we natuurlijk kijken naar de dingen die zwak zijn bij jou. En nu is het gewoon vooral in het algemeen. Dus vandaag ga ik je weer een dagje meenemen. Genoeg weer gepraat. Ik praat altijd zo snel en veel. We gaan in ieder geval vandaag eventjes trainen. En ik ga eventjes eten zometeen, want het is nu 9:15. En ik heb wel zin eigenlijk om even wat te eten. En uiteraard is de voeding ook heel erg belangrijk bij krachttraining en ook voor sporters. Ik vind zelf dat je wel een klein beetje balans kan houden, wat ik altijd zelf zeg. Dus je hoeft echt niet alles per se clean, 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 zonder chocopasta, zonder pindakaas te doen. Maar het gaat vooral om de juiste hoeveelheden. En natuurlijk eiwitrijk voedsel is ook aanbevolen om je spieren herstel te geven en eventueel rustig op te bouwen. Dus een bepaald aantal is wel fijn om in te nemen. Dit gaan we eten. Veerrijst, wafels met pindakaas en banaan. En kwark. Met wat chocopasta. Ik dacht, het is maar gewoon even een mooi moment om gelijk even de workout te bespreken. Pak even de GFR Fitness app erbij. Ik zal hem eventjes in het scherm laten komen. Dan gaan we naar workouts. Dan tikken we in fitness. En dan komen we de fitness training voor voetbal. Dan kijken we naar wat we gaan doen. Verbeteren van je snelheid, kracht en explosiviteit. Duurt 42 minuten. En uiteraard kan het verschillen aan het aantal sets, herhaling en de rust dat je neemt tussen de oefeningen. We gaan vooral voor de kracht- en spierdefinitie. We beginnen met de core. En natuurlijk bij voetbal is het heel erg belangrijk dat je core goed is. Je bent heet aan het roteren, vrijlopen, weglopen van je mannetje, draaien. Snel reageren op situaties ook vooral. Dus we beginnen met de plank op hand. Moeilijke oefening, ik ga het straks laten zien. Dan de Russian twist. Oefening voor de zijkant van de buikspieren. Dus we doen eigenlijk geen één oefening op een apparaat. Omdat je bij een apparaat eigenlijk maar één kant op gaat. En je wilt eigenlijk constant je core toch wel aanspreken. Dan gaan we naar een oefening ook voor de snelheid vooral. Mountain climbers. Echt een moeilijke oefening. Ook voor je conditie eerlijk gezegd. En dat is echt een hele moeilijke oefening. Want je moet ook de hele tijd weer stabiliseren. Dan gaan we naar een moeilijke variant eerlijk gezegd van de squat. En dat is een single leg squat with touch. En bij die oefening ga je van links onder naar rechts. En tegelijkertijd zakken. Ik ga hem straks laten zien. En die is echt super lastig. Echt waar. Dan gaan we naar de step-up knee arm raise. En dan gaan we op een bankje stappen en omhoog. En dat is ook een hele goede oefening. Kan misschien wat explosiever, dat kan. Plank rows, ook weer voor het stabiliseren tegelijkertijd van je core en je rug trainen. Hele lichaam moet gewoon sterk zijn bij voetbal. Ook niet alleen bijvoorbeeld je onderlichaam, maar ook je bovenlichaam. Want je moet toch ook dualkracht hebben voor andere dingen. En gewoon je mannetje van je af kunnen houden, zulke dingetjes. Arnold press staand voor de schouders. Ik zou zelf bijvoorbeeld je armen niet per se te veel zelf trainen. Ik zou gewoon vooral in oefeningen zoals met presses en rows en pulls, zou ik gewoon, daar train je natuurlijk ook je armen mee, maar ik zou niet specifiek je armen echt trainen. Kan natuurlijk wel altijd een setje of zo, maar ik zou niet altijd te veel focussen, want eigenlijk zie je bij voetballers dat ze meestal wel gewoon wat kleinere armen hebben, eerlijk gezegd. Dan gaan we naar de explosieve push-ups. Push-up met een kleine jump, en die is echt goed ook, kan je mooi uitvoeren en lekker snel ook vooral. Dan gaan we naar een hele belangrijke oefening voor de voetballers, natuurlijk hamstring oefening, one leg deadlift. En deze is echt super lastig. Hier moet je echt goede focus voor hebben. Maar kan je de hamstrings wel super goed bij aanspreken. Dan gaan we naar de pull-ups. Ook een goede oefening voor om spierkracht op te bouwen. En als laatste eentje voor de explosiviteit. Calf raises, vooral voor de sprongkracht. Dus als je kuiten sterker zijn, kan je vaak ook beter springen of hoger springen. Nou ja, dit waren de oefeningen. En ik ga zo meteen eventjes kort laten zien. We gaan zo meteen naar de sportschool. Het is wel echt super mooi weer. Dus ik hoop dat ze in de sportschool wel een klein beetje een goede airco hebben.
Twee dingen tegelijk. Kijk of dat goed gaat. Oh nee, dit gaat niet goed. Ik drukte op foto, wacht. Het is moeilijk om alles te zien. Yes! Oh my god. Dit is een prepje. En mocht je me nog niet volgen op Instagram, julius.giafarra, en daar plaats ik dagelijkse dingen over fitness, onzin, voeding en andere dingen. Dit is de shake, ziet er goed uit. Ik zal de totale calorieën van deze shake nog even hierboven inzetten. En dan kan je hem zelf ook maken. Makkelijk, altijd snel. Goede voedingswaarde en je kan uiteraard zelf indoen wat je zelf lekker vindt. Proost! Vroeger nam ik dit echt altijd, maar ik ben blij dat ik het nu ook weer een klein beetje aan het oppakken ben. En we gaan gelijk een klein beetje doorpakken met het eten. Ik heb best wel honger een beetje. En we gaan ook weer een beetje fruit nemen, alweer. Niet gekker worden. Het is natuurlijk best wel warm vandaag. En Mirjam zei het net ook al dat het echt ziek warm is. Dus we gaan zo meteen naar de sportschool lopen. Maar ik dacht, ik ga nog een klein beetje wat eten. Dus ik ga wat koffie nemen. Drinken uiteraard. En nog twee broodjes met aardbeien. Lekker. Standaard koffieshop, altijd hetzelfde. Oké, we gaan beginnen met de workout. Ik ga alles goed laten zien en af en toe wat tips geven. We beginnen met de bijen natuurlijk en daarna gaan we op richting de grotere en op moeilijke oefening. Deze is ook moeilijk, maar komt goed. Heel belangrijk om recht te blijven en hoe minder je trilt, hoe beter je core onder controle hebt. En het is best wel lastig om het gewoon in balans te houden. En je merkt heel erg dat je snel naar links of naar rechts gaat, maar ik probeer zo snel gewoon zo goed mogelijk recht te blijven. Dat is belangrijk. Met de mountain climbers moet je ook zo stil mogelijk blijven zitten, maar je gaat heel snel draaien. En op het laatste zag je dat ook bij mij dat ik het een beetje had. Maar probeer zo recht mogelijk te blijven, dus goed stabiliseren. Zo snel mogelijk ook een beetje tempo op te voeren. En dat is echt een killer. Wow. Je kan natuurlijk ook bankdrukken, maar bankdrukken, als je iets explosiever gaat, gaat het steeds hoger. En dan vliegt de stang opeens misschien ergens heen. En met push-up kan je het altijd een beetje onder controle hebben. En als je hoger gaat, moet je het op zich niet super erg. Training zit erop.
En het ging best wel goed, best wel moe, maar dat komt ook een beetje, waarschijnlijk dat het best wel warm is. Maar hier buiten is het wel een lekker windje, dus dat is een lekkere combinatie. En de training ging best goed, wat ik al zei aan het begin. Dit is niet de workout die je per se als voetballer moet doen, maar een workout eventueel die je kan doen. En die gewoon toegevoegde waarde kan hebben voor jouw snelheid, kracht en uithoudingsvermogen ook een beetje zelfs. Want sommigen waren ook al best op uithoudingsvermogen. Explosiviteit natuurlijk ook nog. Nu gaan we eventjes snel naar huis, want best wel moe, dorst, honger, hongerig ook weer. En dan gaan we even wat eten en straks moet ik weer werken natuurlijk, want het is donderdag. En dan moet ik altijd werken. Nou, we zijn op het werk aangekomen. En ik had nog even wat eten gekocht. Of in ieder geval, het is eten is nu alweer op. Snacktomaatjes. Echt mijn favoriete snack shit. En er staat ook op: spierbundels zijn gek op tomaatjes. Nou ja, je weet het. Als je dat hoort, dan weet je gelijk. En nog een cola zerootje. Gewoon eventjes voor de afwisseling. Afwisseling. Niet echt heel veel afwisseling, maar voor de afwisseling een klein beetje. En zometeen gaan we werken van 5 tot 8. En daarna gaan we denk ik nog grote maaltijd eten. Het is vandaag echt warm. Maar moet ook geld verdiend worden natuurlijk, hè? Een klein beetje. Nou, op de achtergrond zie je een lekker wedstrijdje. België tegen Engeland. Volgens mij staat het nog 0-0. Ik doe hem net pas aan. En ik zie dat Panama 1-0 voor staat. Moet niet gekker worden. We gaan nog even wat eten. Een schnitzel met een broodje. Wat ketchup, wat je hier achter ziet. En een klein beetje wat aardappels. Dit was ook gelijk de video. Ik hoop dat je iets aan de voetbaltraining hebt gehad. En anders misschien vond je het alsnog een leuke training. Dat kan natuurlijk ook. Like de video als je hem leuk vindt. Abonneer voor meer. En dan zie ik je uiteraard weer in de volgende video. So great for my city. I'm the realest one that's rapping. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rapping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I